Na veel andere Zeeuwse gemeenten wil nu ook Veren kleine windmolens toestaan op boerenerven. Maar dat voorstel kan rekenen op kritiek. Straks kunnen er tot wel 3 van deze vergund worden voor 1 bedrijf. Hè? En dat wordt veel te veel. En verder in het Zeeuwse nieuws. Duikers en vakantiegangers met elkaar in de clinch. En een oorlogsmonument van een Belgische voetbalclub. Goedenavond, landschapsvervuiling. Daarvoor vreest de heemkundige kring Walcheren. De gemeente Veren wordt volgens de organisatie al ontsierd door de vele minicampings. En nu komen daar ook nog eens windmolens bij op boerenerven. 3 windmolens per boerenerf. Dat wil het gemeentebestuur toestaan aan boeren in een groot deel van de gemeente Veren. Maar niet iedereen is daar blij mee. De heemkundige kring Walcheren, die zich sterk maakt voor het behoud van het landschap, maakt zich daar grote zorgen over. In tegenstelling tot bijvoorbeeld Zuid-Beveland, waar hoogspanningsmasten de horizon vervuilen. En Noord-Beveland, waar je her en der ook die windmolens ziet verschijnen, zijn wij op Walcheren nog gezegend met een open landschap zonder horizonvervuiling. Het Walcherse landschap is al zwaar belast door het grote aantal minicampings bij boerenbedrijven, vindt Polderman. De gemeente Veren heeft ruim 160 minicampings. Dat is meer dan waar ook in Nederland. En als er dan ook nog die windmolens bij gaan komen, dan wordt het landschap helemaal volgebouwd. Je staat nu zelf voor een windmolen. Deze valt toch helemaal niet zo op in het landschap? Er zijn de meningen over verdeeld, maar straks kunnen er tot wel 3 van deze vergund worden voor 1 bedrijf. Hè? En dat wordt veel te veel. Deze windmolen in de buurt van Grijpskerken is trouwens een uitzondering vanwege een oude afspraak. De molens die de gemeente toe wil staan zullen een stuk kleiner worden, 21 meter hoog. De heemkundige kring begrijpt dat de boeren dat willen. Ja, wij zijn natuurlijk helemaal niet tegen een energietransitie. Maar we zijn gezegend in de gemeente Veren met Neeltje Jans en daar kunnen die windmolens, die passen daar prima. En hoe groter, hoe beter zou ik dan bijna zeggen. Boer Piet van der Slikken uit Tolen heeft al 6 jaar een windmolen op zijn bedrijf. Zonder wind krijgen we eigenlijk voor niks. Alleen je moet iets hebben om te vangen. Dus toen hebben we geïnvesteerd in de molen om dan toch die energie om te zetten in energie die we kunnen gebruiken. Is de investering er al uit? Nou, toen we hem kochten was de berekening eigenlijk ongeveer 8 jaar. En door de hoge energieprijzen heeft hij zich volgens mij wel sneller terugverdiend. Dus we denken dat we net zover zijn dat we hem terug hebben, ja. Van der Slikken heeft eigenlijk nooit kritiek gehad op het uiterlijk van zijn windmolen. Over het algemeen hoor je van mensen, zou ik maar zeggen, van goed, het is een mooie molen. Hij ziet er ook natuurlijk uit, door de groene mast natuurlijk. En de houten bladen en de houten staart. Over het algemeen krijg je mooie verhalen over eigenlijk, mooie reacties, ja. Eind mei neemt de gemeente Veren een besluit. Ik praat er nog even over verder met verslaggever Nadia Berkelder. Nadia, Veren is niet de eerste gemeente die dit wil. Op Rijmerswaal na mag het eigenlijk overal. Gebeurt het ook? Ja, je ziet natuurlijk wel windmolens bij boerderijen. Op Tolen zagen we net en op Noord-Beveland, maar nog niet echt massaal. En dat heeft er wel waarschijnlijk mee te maken dat zo'n windmolen echt een grote investering is voor een boer. Je zou er ook een mooie trekker van kunnen kopen bijvoorbeeld. En trouwens, in de meeste gemeenten is maar 1 windmolen toegestaan en niet 3 zoals ze in Veren willen. Nee, die zorg van die heemkundige kring, hè, is die dan wel terecht als je ze niet al bij bosjes overal ziet staan? Nou ja, duurzaam energie opwekken wordt natuurlijk wel steeds populairder. Boerenorganisatie ZLTO heeft al gevraagd om grotere windmolens. En ook campinghouders willen graag windmolens neerzetten bij hun bedrijf. Dus het is de vraag waar de grens getrokken gaat worden in de toekomst. Nadia, dankjewel. Een zucht van verlichting voor de kersentelers. Ze mogen dit jaar toch nog 2 bestrijdingsmiddelen gebruiken tegen de Aziatische fruitvlieg. Zonder de chemische stoffen was er de vrees voor een mislukte oogst. Toch is er werk aan de winkel, want volgend jaar worden de bestrijdingsmiddelen alsnog verboden. Dus de telers moeten op zoek naar een alternatief. De Zeeuwse brandweer roept automobilisten op om beter op te letten bij het parkeren. Soms staan auto's te ruim geparkeerd, waardoor de brandweerwagen er moeilijk langs kan. En ook staan auto's soms te dicht bij een bocht of een kruispunt. En daardoor hebben brandweerwagens veel ruimte nodig. 2 weken geleden liepen de gemoederen nog hoog op vakantiepark Harbour Village bij Arnemuiden. Duikers die daar vroeger alle ruimte hadden, moeten die ruimte sinds een tijdje delen met de bewoners van dat nieuwe vakantiepark. En dat gaat niet altijd van een leien dakje.
Er moet wel een duikersdek blijven. Dat vinden de duikers die al jaren duiken bij Zilveren Schoor. Vroeger hadden ze er alle ruimte om bij de duikplek te komen. Het was één grote grasweide. Konden we heel goed parkeren en heel verderop, zeg maar 200 meter verder naar Arnhem-Muiden toe, had je dan de vakantiewoningen. Nu is dat wel even anders. Vorig jaar werd het vakantiepark Harbour Village er opgeleverd. 81 woningen in het allerhoogste segment wat we eigenlijk in Nederland kennen. En dat zorgt voor spanningen tussen de duikers en vakantiegangers. De duikers moeten om een nieuw beachclubgebouw heen lopen om op de duikplek te komen. En ze maken gebruik van de parkparkeerplaats. 2 weken geleden is met een aantal eigenaren geëscaleerd. Er is iets veranderd, tuurlijk, dat snappen we. Maar we moeten wel kunnen blijven wonen en blijven duiken. En daar is het park het eigenlijk helemaal mee eens. Het Veersemeer is voor iedereen, dus ook voor de duikers. Alleen je moet met elkaar denk ik fatsoenlijke afspraken maken over hoe ga je om met je eigen sporthobby en met de eigendommen van een ander. De duikers en het park gaan met elkaar om de tafel en hebben er alle vertrouwen in dat ze eruit komen samen. Geef elkaar maar een hand dan. Roel. Nee, gaan we doen hè? Ja, leuk. De Vertrouwenscommissie van de gemeente Middelburg heeft gekozen wie wat hen betreft de nieuwe burgemeester moet worden. Aanstaande dinsdag wordt dat met de gemeenteraad gedeeld. En daarna, als iedereen het ermee eens blijkt te zijn, zal de naam dan ook bekend worden gemaakt aan het grote publiek. Luchtalarmen! Bommen! Vlammen! Een bom van haat kwam neer. De Jeugdtheaterschool Zeeland is druk aan het repeteren voor een voorstelling over de in Middelburg geboren Etty Hillesum voor 4 mei. Hillesum schreef in de oorlog een dagboek waarin ze bleef geloven in de schoonheid van het leven. En dat inspireert. Zij maakte zich volgens mij niet heel veel zorgen. En ja, ze bleef gewoon toch de mens zien in iedereen. Dat is echt wel knap, vind ik. Dat vind ik echt wel een prestatie. En op internationaal niveau krijgt Hillesum ook meer bekendheid. Er wordt namelijk een tv-serie over haar gemaakt. Ik kreeg het bericht vanmorgen om 7:30 binnen. En de dag kon niet meer stuk. Ik dacht, het gaat er eindelijk van komen. Ik geloof in jou en mij. De voorstelling van de Jeugdtheaterschool Zeeland is aanstaande zaterdag in het Etty Hillesumhuis in Middelburg te zien. De serie laat nog even op zich wachten. Dit najaar zijn de opnames. Al jaren staat er op de dijk tussen Schavenpolder en Hansweert een monumentje voor de Belgische soldaat Robert Dupré, die omkwam in de Tweede Wereldoorlog. Wie was hij en wat heeft een Belgische voetbalclub ermee te maken? Op 30 maart 1944 vertrekt Robert Dupré vanuit Groot-Brittannië met als doel Antwerpen om daar een geheim Belgisch leger te ondersteunen. Zover komt het niet, want hier achter mij in de Westerschelde crasht zijn vliegtuig. Hij wordt neergeschoten door de Duitsers en slechts 5 van de 12 bemanningsleden overleven die crash. Het lichaam van Robert Dupré wordt nooit meer gevonden. Dit is de ouderlijke woning van Robert Dupré. Hier is hij geboren 103 jaar terug. Hij was eigenlijk een vrij getalenteerde jongen. Hij speelde muziek, saxofonist. Hij speelde voetbal bij Deerlijk Sport. Dupré vormt een onafscheidelijk trio met zijn vrienden André Schaapdrijver en Marcel Bécard. In Harelbeke staan zij bekend als de 3 musketiers. Het waren 3 boezemvrienden die quasi onafscheidelijk de dagen met elkaar doorbrachten, zowel op school als daarbuiten. En het is dan ook geen toeval dat ze alle 3 een beetje hetzelfde parcours hebben afgelegd bij het uitbreken van de oorlog en tijdens de oorlog. 19 jaar is Dupré als de Duitsers zijn Harelbeke binnenvallen en bezetten. Dupré gaat met zijn vrienden bij het verzet en probeert de vijand op meerdere vlakken dwars te zitten. Sluikpers, dus het schrijven van pamfletten en krantjes om de moraal bij de bevolking hoog te houden. Maar naderhand ook flink wat sabotagedaden. Bijvoorbeeld een mast
zachtjes door te zagen. Natuurlijk niet met heel veel zichtbaar materiaal. En na een paar nachten lukte het nog altijd niet om die helemaal door te krijgen. Maar de wind deed dan de derde dag zelf zijn werk. En zo viel de mast om en was de elektriciteitslijn een tijd onderbroken. Uiteindelijk wordt het de Pre te heet onder de voeten en vlucht hij. De bestemming is Engeland, maar de reis duurt lang. In Frankrijk ontloopt hij een razzia vanwege zijn Frans klinkende achternaam. Maar kort daarna komt hij wel in een Spaanse gevangenis terecht. Na enkele maanden werd hem vrijgekocht, geruild voor petroleum eigenlijk, door het Britse consulaat. En dan is het snel gegaan van Madrid met de trein naar Gibraltar. En daar zijn ze ingescheept onder de Britse vlag richting Groot-Brittannië. In Londen wordt het trio gescheiden. De Pre volgt een opleiding tot organisator van grotere sabotagedaden. Wanneer hij klaar is om naar België te gaan om verder te vechten tegen de Duitsers, stort zijn vliegtuig neer in de Westerschelde. De wreedheid en het onrecht uit die tijd en de boodschap van het niet opnieuw te laten herhalen herdacht wordt. En vooral dan in het bijzonder de heldenmoed, als we het zo mogen noemen, van de mannen als Robert de Pre en de 3 musketiers. Lang werd het beeld onderhouden door Deerlijk Sport, de voetbalvereniging waar Robert de Pre lid van was. Maar de Belgische club geeft aan het beeld niet meer te onderhouden. Wie het nu wel onderhoudt, is niet bekend. Het begon vandaag nog aardig zonnig, maar al in de loop van de ochtend kwam er bewolking en mist van zee opzetten en ging de temperatuur flink omlaag. Morgen wordt ook zo'n koude dag met veel bewolking, later dan ook nog kans op regen. Later op de dag wordt het dan wel weer wat droger. En meer over het weer, alle details vind je altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Net als een overzicht van al het Zeeuwse nieuws. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel fijne donderdagavond.